Hij heeft echt gewoon een rondje, kerel. Oh my god. Oh, die vrouw naast mij is nog gek. Kerel, hij laat gewoon zien dat hij spijt aan de wereld heeft. Je maakt foto van die rondje. Kijk me! Hij eet het op, hè! Hij eet het op! Hij eet het op, ik zag het! Oh, ja! Dat is een stuk lekkerder. Oh my god! Uit de stoel op de plank.